We zijn bezig drugs te verbranden. We hebben 486 kilo en 300 gram onderschepte drugs van Cayman Gracie. We hebben 14,3 kilo die we in beslag hadden genomen, beetjes bij beetjes cocaïne, vloeibare cocaïne, 13 liter en 975. Marijuana 6,6 kilo, hash 302,05 gram, ecstasy tabletten 10 stuks en sucro 302,05 gram. In die Cayman Gracie zaak zijn er nog geen verdachten in beeld. We hebben wel een afgebrand vliegtuig in het Goliath-gebied gevonden. Vermoedelijk hetzelfde vliegtuig waarmee die dropping heeft plaatsgevonden. Uit informatie dat ik wel met u kan delen is wel gebleken dat er twee personen uit het vliegtuig waren gerend. Want er waren jagers in het gebied. Maar die hebben we niet kunnen achterhalen. In gevolge opdracht van het Openbaar Ministerie ter voorkoming van excessen en ter bescherming van medewerkers en anderen is het goed om in beslag genomen drugs zo gauw mogelijk te verbranden. Die bovenste. Ja. We hebben geen statistieken, maar het is op persoonlijk titel. De mogelijkheid is niet uitgesloten, ja, dat er een grote hoeveelheid drugs hier in Suriname aanwezig zijn. Om een of andere reden is Suriname erg aantrekkelijk voor drugscriminelen. Ons heel Caribisch gebied. Suriname is geen eiland, dus dat er drugszaken hier gedaan worden en of gevonden kan worden, is alledaags. Goedendag meneer Bankes, is het beter dat je de kamer gaat kiezen? Ja, ik ben je laten zien. Ik heb het nummer van mevrouw Boetius gehad. Yes. We kunnen het wel minimaliseren, maar dat er drugs is in het land, weten we al sinds jaar en dag, is niet iets van vandaag. Maar we doen ons best. Met behulp van een buitenlandse informatiediensten. En dan komen we wel een grote partij tegen, ja. En waar is de rebouw? De rest mag ik niet designeren. Dat is waar. De rest mag ik niet designeren. Die zal ik nog. Maar toen zien we een moest gewoon etappe gewoon. Wat is er etappe gewoon? Eetje is ter hoogte van... Goed zo. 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 Goed zo.